15 december is het de Leidag, de Limburgs eigen dag. En wat is er nou meer Limburgs eigen dan ons Limburgs dialect? En daar gaan we over praten in de studio in deze speciale uitzending. Allereerst welkom Stephanie Steinhauer, taalkundig projectcoördinator van het Huis van Limburg of streektaalfunctionaris. Maar dat mogen we eigenlijk niet meer zeggen, toch? Nee, we hebben afgesproken dat voor de naam in principe niet meer gebruiken. Dat heeft onder andere ermee te maken dat we eigenlijk het woord streektaal niet meer gebruiken. Dus het Limburgs is erkend op Europees niveau als een regionale taal. En dat term gebruiken we liever. Dus dat is ook een van de redenen waarom dat we dat titel eigenlijk een beetje willen. Ja, maar ik heb wel een groot deel van de verantwoordelijkheden van de voormalige streektaalfunctionaris overgenomen. Ja, en dat is sinds kort pas? Ja, sinds 1 oktober. Ja. En hoe bevalt het? Goed, ja, ik vind het ontzettend leuk. Het momentum voor het Limburgs is heel erg goed. Ik werk met ontzettend veel verschillende partijen in de maatschappij samen. Dat maakt het heel divers. Ook wel heel... Ja, er gebeurt heel veel, dus het is ook echt een kwestie van prioriteren en samen met mijn collega's kijken van hoe gaan we nu eerst met aan de slag en wat moeten we even parkeren. Dus het is heel dynamisch. En wat duidt zo'n taalkundig projectcoördinator precies? Ja, dat snap ik, dat is een goede vraag. Nou ja, goed, wat ik al zei, ik heb een aantal verantwoordelijkheden van de voormalige streektaalfunctionaris overgenomen. Dat wil zeggen dat ik sowieso de vraagbaak ben voor iedereen de taalkundige vragen over het Limburgs kent bij ons terecht en daar ontferm ik me dan over sowieso. Contactpunt voor media, maar goed, dat verdelen we ook wel een beetje ongerosser waar dat deed. Wat is het team bij het Huis van Limburg? Ja, ze noemen 3 inhoudelijke krachten inderdaad. En we hebben samen een beetje de speerpunten op het moment verdeeld. Dus 1 speerpunt is voor het Limburgs in de kinderopvang. Dat heeft mijn collega Sylvia Segers-Wust onder zich. Een ander speerpunt is digitalisering. Dus het toegankelijk maken van bronnen in het Limburgs voor een breder publiek. Daar zit mijn collega Zef Mertens vooral op. En ik heb ook vanuit mijn achtergrond vooral de portefeuille educatie. Dus primair onderwijs, voortgezet onderwijs, lerarenopleiding voor Limburgs als tweede taal. Dat zijn zaken waar ik me projectmatig mee bezighoud. Ja. Dus zo is het... dat is een beetje wat ik doe. Maar het is zich ook echt het uitkristalliseren, hoor, wat we allemaal doen. Er komen ook heel veel vragen binnen uit het veld natuurlijk. Dus het is heel... we zijn echt pionieren. Ja, dat pionieren is met het Huis van Limburg gestart. Hè? Ja. Dat moet meer cachet geven, ook aan die Limburgse taal. En, en verder helpen natuurlijk. Dus zit op dit moment gewoon echt in de lift met de Limburgse taal. Zeker, we willen het gewoon heel graag professionaliseren. En dat is ook de ambitie van de provincie. Natuurlijk op het moment met een uitvoeringsplan dat ze het graag... dat ze in willen zetten, misschien nog wel op een ander soort erkenning voor het Limburgs. Nou ja, goed. En er is gewoon een professioneel werkveld voor nodig om dat goed in de cijfers te kunnen zetten. Waarom is dat zo belangrijk? Wat precies? Omdat nog meer de erkenning bijvoorbeeld van de Limburgse taal, om die bijvoorbeeld gelijk te krijgen aan het Fries, daar zijn ze erg mee bezig. Ja. Waarom is dat Limburgse taal belangrijk? En waarom? Ja, precies. Oké, dat zijn 2 vragen volgens mij. Dus waarom zouden we die hoger erkennen? De eerste vraag is waarom dat zo belangrijk is om de Limburgse taal zo hoog op de agenda te zetten. Goed. Kijk, het gebruikelijke vrolijke taal is onlosmakelijk verbonden natuurlijk met de Limburgse identiteit. Dus het is voor heel veel lui ook gewoon... het is het hoort erbij. Het is wat ons uitmaakt. De Limburgse taal is überhaupt taalkundig gezien ook enorm interessant. Dus er is wereldwijd wetenschappelijk genoeg veel aandacht voor. Omdat het een aantal grammaticale eigenschappen heeft die best wel uniek zijn en die de moeite waard zijn om ook echt te bestuderen. En bovendien verzetten vanuit het Huis voor het Limburgs heel erg in op gewoon überhaupt het stimuleren van meertaligheid. Want als ze met Nederlands en Limburgs opgroeien, bijvoorbeeld als kind, dan best in principe meertalig. En dat brengt ook weer voordelen met zich mee. Dus er zijn eigenlijk allerlei redenen waarom dat wij
er meer aandacht voor willen, inderdaad. Zonder het op te leggen. Hè? Dus dat is absoluut niet wat we willen doen. Maar we willen vooral gewoon door een goede informatievoorziening, door handvaten te bieden, ook voor docenten bijvoorbeeld, het gewoon voor u meer vanzelfsprekend gaan maken om die taal te blijven gebruiken en om ze ook door te geven. En helpt zo'n erkenning er uiteindelijk bij? Wat die erkenning vooral zou kunnen doen. Hè? Dus even voor de duidelijkheid. We hebben nu een erkenning onder deel 2 van het Europees Handvest voor regionale talen en talen van minderheden. De provincie wil gaan onderzoeken of een erkenning onder deel 3 van het Europees Handvest mogelijk is. Dat is de status het Fries ook. Ja. Heel veel talen in de wereld overigens. Dus het is wel interessant om te weten dat als ze wereldwijd gaan kijken naar hoeveel talen er een status 3 of een status 2 erkenning hebben, dat er heel veel talen zijn die veel minder sprekers hebben dan het Limburgs, die ook een status 3 erkenning hebben. Hè. Dus wat eigenlijk het Fries ook is. Precies. En het Fries heeft dan zelfs nog iets minder sprekers dan het Limburgs ook. Hè. Weten hoe het onderzoekt. Dus als we puur naar sprekersaantallen gaan kijken, zou het misschien ook logisch zijn om voor die erkenning te komen. Maar goed, dat is natuurlijk niet de enige reden. Een andere reden waarom dat men dat wil gaan onderzoeken is als ze die erkenning hebben, dat er dan ook wettelijk veel meer mogelijk is. Ja, dus nu is het inderdaad zo dat de regering verplicht is om, aan de ene kant discriminerende maatregelen te voorkomen en om maatregelen te nemen om het te stimuleren. Maar dat is allemaal redelijk vrijblijvend. Hè? Dus het is niet super concreet. Maar als ze voor zo'n deel 3 erkenning zou schoon, dan moesten ze echt een aantal domeinen gewoon letterlijk gaan kiezen waar ze zich eigenlijk op wil gaan focussen. En dat wordt dan een stuk concreter en dan kent de Europese Commissie dus ook veel beter gaan handhaven op of dat überhaupt ook allemaal gebeurt of niet. Dus dan wordt het een stuk concreter en dan wordt het dus ook makkelijker om dingen ook gedaan te krijgen. Om het zo maar te zeggen. Dus nu is het nog een beetje vrijblijvend. Van vind je het belangrijk, maar kijk maar wat je ermee doet. Ik chargeer een beetje, maar het is inmiddels wel meer dan dat ondertussen met alle activiteiten. Zeker, nee. Dus we proberen sowieso onder die deel 2 erkenning kennen we ook al heel veel. En dat proberen we nu vanuit het huis inderdaad ook eigenlijk op in te zetten om dat ook meer van die grond te krijgen. Ja. En de provincie gaat dan onderzoeken van willen we tegen 2030 of zo misschien gaan kijken of zelfs een deel 3 erkenning erin zit. Maar goed, dat we gaan eerst maar eens inzetten op wat er nu al allemaal voor moois gebeurt en dat uitboeien. Even over dat Limburgs dialect, waarom dat zo schoon is. Margriet van Soest en Herman van Meek is er aan tafel. We gaan dadelijk praten over de cursus Leef Limburgs die het gaat geven. Maar wat is er zo schoon, Margriet, aan de Limburgse taal, het Limburgs dialect? Ja, het Limburgs dialect, dat is mijn taal. Dat is die identiteit. Als ik denk in het dialect, ik kan in het dialect, ik schrijf in het dialect. Dialect hoort bij mij helemaal. Dus, en de mensen in mijn omgeving, en zelfs hij in Herje, ik kom van Herje, de mensen die ik ken, die kallen bijna allemaal dialect. En toen merken ze ook steeds mensen die Nederlands kallen. En er komt soms een kloof tussen de Nederlandstaligen en de dialecttaligen. Ja. En dat vind ik jammer. Omdat ze vanuit die opvoeding best gewend om zich aan te passen aan de immers die niet dialect. Ja. Dus dan is het heel moeilijk om bij die eigen taal te blijven. Dus ik heb het gevoel dat ik altijd op moet schuiven voor een andere. En goed je dan ook bijvoorbeeld met Nederlands, als er 2 gestemde Nederlands praten, dan ga je automatisch wel over het Nederlands stuk. Of dan ga je automatisch over het Nederlands, maar ik heb sinds eigenlijk dit ganse traject heb ik me een beetje voorgenomen. Ik ga vragen of ik in het Herjes kan kallen, in het dialect kan kallen. Ja. Of mensen het verstaan. Want ik merk, ik ben met een poëziegroep bezig. En er zijn mensen er 4 die kallen echt Nederlands. Maar die verstaan wel dialect. En nou heb ik gezegd, jij moet me helpen. Want ik probeer dialect te kallen als geen Nederlands tegen mij kalt. Heel erg lastig. Hoe kijk je dat tegenaan? Het zal wel regelmatig voorkomen, zoiets. Ja, goed. Ik verzin er vanuit toe zo heel bewust met bezig inderdaad. Van, zou we niet gewoon moeten proberen om aan te beven. Van, vind je het goed als ik Limburgs kal, je mag gewoon Nederlands terugkallen. Maar dat ze nu überhaupt de kans geeft om het te leren verstaan. Want als ze constant overschakelt, geeft ze nu ook niet de kans om het te leren verstaan. En zo angst is het helemaal niet. Dus veel vind je vanuit toe is heel erg dat we zouden moeten werken aan wat meer tolerantie ten opzichte van taalvariatie. Maar dan moesten jullie wel nog de kans geven om
die taal te horen. Want als ze het nooit hoort, ja, dan leert ze het ook niet. En dan hoeven jullie het niet zelfs te kallen. Dat leg ik helemaal niet op. Maar dat we wel gewoon openstaan voor elkaars taal. Weet ze? En dat ze dat echt wel kunnen leren verstaan. En dat dat ook gewoon oké kan zijn. Dat is een ander land waar dat heel gebruikelijk is om dat wel zo te doen. Ik hoorde een mandje lezen, een vrouw tegen mij. Ik vind het zo leuk dat we nou, in het Nederlands, hè, ik vind het zo leuk dat we nou het dialect horen. Want iedereen praat Nederlands tegen mij. Ik vind het zo'n leuke taal, dialect. Dus ik kan gewoon dialect terug. Wat leuk dat ze dat fijn vinden en wat schoon. Dan ben je, het gaat Nederlands dialect. En dat is allemaal prima. Heeft ook te maken met een soort respectvolle manier wat ze naar de ander was doen. Of iemand niet willen uitsluiten. Ja, wat is respect? Wat is beleefdheid? Ja, kennen we er ook een nieuwe invulling aan geven? Het is natuurlijk ook beleefd en respectvol als je openstaat voor de taal van de mensen, hoe ze zich, voor de meerderheid van de mensen, hoe ze zich tussen beweegt. En als de meerderheid van de gezelschap Limburgs kalt, dan kan het ook respectvol zijn om zich over open te stellen en te kijken of ze erin met kan bewegen. En als iemand het dan niet verstaat, dat het dan ook gewoon oké is. Dat iemand kan zeggen van, goh, dat koos ik even niet volgen. Zo ze het nog een keer, of zo ze het toch een keer in het Nederlands. Dat kan toch allemaal. Weet je? Dus als we er allemaal wat minder krampachtig over zouden doen, dan zou het misschien helemaal niet zo moeilijk zijn, denk ik. Dialect horen we bij dich, want ik weet dat ze van alles in Venlo bij ons, maar daar komt ze niet vandaan. Van alles, nee. Ik ben opgegroeid in Stein. Ik ben in geleide school geweest. Mijn mama van Holten, mijn papa van Koningsbusch. Weet ze. Een mengeling. Het is echt een mengelmoesje. Het is vooral westelijke mijnstreek, maar als ik meer in de buurt van Venlo ben, dan pas ik mijn dialect aan. Ik heb net ook een paar keer weegezag, geloof ik. Dus bij mij gaat het allemaal erin en ik vind het helemaal prima. Ja, dat moet ook. Van alles gaat. Ja. Herman van Meegen, Balders dialect, denk ik? Bolders? Ja, Bolders, ja, klopt. Ik heb een aantal jaren geleden samen met een andere Noord-Bolder een 2-woordenboek samengesteld. En ik moet zeggen dat ik denk dat toch wat een tijd een beetje verriep wordt. De merk toch dat ook dialect ook verandert. Nou ja, dat is aan zich helemaal niks mis met, want dat is ook taal, hè, taal verandert. Hè. Zeker. Maar ik toch wel dat het misschien wel goed wordt dat eigenlijk een beetje als een momentum te zien. Hè. Zo van, nu zien er nog heel veel mensen die nog de echo huurs van het dialect wie het gesproken wordt. En ik heb ook toen mijn collega gezegd, misschien moeten we ook het zo opzetten dat we vanuit het Nederlands het woordenboek opzetten. Dus vanuit de Nederlandse woord, de vertaling naar het dialect. Ik geloof dat dat over het algemeen best wel een goede keuze is geweest. Want daarmee ving ze namelijk veel eerder in dialect woord. En daarbij hebben we ook gekeken naar woorden die eigenlijk, die zien een trend niet meer gangbaar. Ja. En dat stukje historie, want ik heb ook een beetje historisch besef, vind ik toch wel belangrijk. Om eens te kijken of we ook bepaalde woorden die eigenlijk niet meer zo gangbaar zijn, om die ook nog vast te leggen. Zoals een voorbeeldje, hè? Ja, in trend, ik zag net in trend. Ja. Nou, dat is al zo'n woord, hè. Ja, maar juist in trend. Ik heb van mijn schoonmam, die zag inserkes. Nou ja, dat zag me niks, maar die kwam van Panningen. En inserkes. En dat is ook zo'n woord. Ze zei, dat je ook niet eens meer zeggen. Ze ja, ik zag het in trend. Maar goed, zo zien er natuurlijk woorden die ze misschien zelf ook al niet meer gebruiks op een of andere manier in een dialoog. Hè. Wat mij wel opvalt is dat in die taaldynamiek, samenleving, die verandering, dat er op een gegeven moment een soort van nu maar even een schroom komt. Zo van, zou ik dat woord nog wel gewoon gebruiken op dit moment? Hè? Want dat snappen ze niet wat ik zeg. Ja. Hè? En daar betrap ik mezelf ook wel eens op. Dat ik denk van, zou ik dat woord nog gebruiken? Maar aan de andere kant is het ook leuk om zo'n woord te gebruiken, want dan lokt ze ook een beetje discussie mee uit. Zo'n woord zit tegen dan door. En anders worden straks niet meer gebruikt. En dan wil dat ook misschien niet meer gebruikt worden. Dat is natuurlijk wel een kans. En als ze in die taalverandering, wat me wel opvalt is, ik zie het vooral ik heb het wel eens met Margriet erover, verkleinwoord. Dat valt me op. Hè. Dan zeggen ze niet meer een buksje of een beukje. Wie sticht dat dan misschien een serie zou zeggen? Maar dan zeggen ze boekje. Ja, dat is helemaal niet te zeggen. Ja. Waarom is dat niet gewoon een buksje? Snap ze? Kijk, dus zus wel, op een of andere manier is ze ook een, is het een voor Nederlands zing? Ik weet niet precies of ze het zo moest aanduwen. Maar
ja, dus is wel een aantal woorden die eigenlijk zo gangbaar zijn, hè, zo algemeen zijn, die dan toch naar het Nederlands weer vertaald. Ja. En dat vind ik een opmerkelijke ontwikkeling, om het zo maar te zeggen. De taal ontwikkelt natuurlijk zich ook continu. En ook veel Engelse woorden in die taal. Zeker. Ja, dat is er niet tegen. Dat is ook Dat goed. kennen we wel willen, maar ja. Taal ontwikkelt zich met gebruikers. En op basis van wat gebruikers nodig hebben en wat de behoeftes liggen. En ja, weet je, als dat de behoeftes zijn van de gebruikers, Ja. dan Ja. gebeurt dat. Een goed voorbeeld is bijvoorbeeld, daar kwam ik ook achter, dat is een bepaalde woord, die zijn echt tijdsgebonden geweest. Zeker. Ja. Hè? Ieder woord is zo'n woord, ja, dat zit ik misschien nog wel gehad van de dichttoes, een vaatsmang. Ja, we zijn nog een vaatsmang, dat gebruiken ze niet meer. Dat is een soort man, zal ik maar zeggen. Voor het kaf van koren te scheien, zo gaat is dat volgens mij. goed. Nou, een vaatsmang, ja, als niemand dat meer duidt, dan verdwijnt het woord ook. Precies, Ja. ja. Dus dat soort ontwikkelingen hebben ze natuurlijk dan ook. En dan komen weer nieuwe woord voor terug. Hè. Ja. Ja. Maar wat je toen net zei van die Nederlandse woord, ik snap dat eigenlijk heel goed. Want vroeger had ze het handicap van het plat praten. Plat moest ze niet kallen, want toen moest Nederlands. Dus Ja. kinderen moeten dadelijk Nederlands gaan kallen. Toen ging ze vuur lezen in het Nederlands en hield ze met een klein kindje ze over, dat is een boekje, dat is een hondje, dat is dat. Wist ze in het Ja. Nederlands aan het zeggen. Ja. Ja. Als ze het dan boete zuust, dan hebben heel veel mensen, hij zelf ook, dan kan ze ook, oh, dat is dat hondje, dat is dat boekje. Dus het is niet een moedwil, maar het ontstaat. Het gebeurt vanzelf. Er komen de momenten dat ze denkt van, en nou is het stop, nou ga ik weer naar het dialect Ja. terug. Ja. Maar dat is een bewuste keuze. Ja. En veel mensen blijven door een stukje hangen, En- of ze schamen zich een beetje voor hun dialect. En soms is het net eens bewust, geloof ik. Ja. Je zegt het is een bewuste keuze, maar het dialect en het Nederlands het ligt zo dicht bij elkaar. En we zijn het in Limburg zo gewend om het allebei, altijd, in alle situaties te gebruiken, dat we constant switchen tussen die talen, zonder dat we ons er zelf überhaupt bewust Ja. van zijn. Dus Er dat is ook zitten wel heel bijzonder. Ook een heel aantal vooroordelen of misverstanden erbij. Hè. Die zijn er nog steeds. Kinderen kunnen beter eerst goed Nederlands leren. Ik ga Nederlands praten met mijn kinderen. Ja. Ja. Dat is Dat is een misverstand, zeker. Ja, nou, wat belangrijk is dat ze toes met die kind de taalkast die ze zelf het beste kent. En of dat nu Nederlands is, of Limburgs, of Pools, of Marokkaans-Arabisch, dat maakt allemaal niet uit. Maar het belangrijkste is dat ze de taalspraak die ze zelf het beste beheerst. Want als een kind in de thuistaal al geen goed fundament heeft, dan kan het bij alle talen die er vervolgens bovenop gestapeld waren, en als dat Nederlands is in het primair onderwijs of wat dan ook, als dat al op een brokkelig fundament wordt opgebouwd, ja, nogal wie dus dat Nederlands er niet goed is. Maar dat komt dan niet door het dialect of door het Pools, of door, maar dat komt dan gewoon doordat dat fundament niet goed is geweest. Hè. Dus als het taalaanbod toes in één taal of in twee talen, als dat maar gewoon groot is en rijk, en als er veel voorgelezen werd, en als het kindje die talen veel hoort, dan is het juist goed om daar vervolgens ook weer nieuwe talen op te bouwen. Dus wie beter het fundament. En het maakt dan niet uit welke taal dat fundament is. Nee. Dus dat mag Limburg zijn, dat mag Pools zijn, dat mag Nederlands zijn, dat mag alles zijn. Ja. Ik zie heel veel beukjes dan of bukskus op tafel. Eindje, Lisette, kunt ze misschien afpakken, dan kunnen we dit ook beter zien op televisie. Dat is het Limburgs sprookjeswoordenboek. Ja. Of sprookjeswoordenboek, nee, het Limburgs sprookjesboek. Nog een recent boek, want dat is afgelopen jaar verschenen. Klopt. Dat is een boek wat verschenen is met een verhaal van iedere gemeente. En het zit er in het standaard Nederlands in, maar ook in het dialect van die gemeente. En alles bijeen zien het losse verhalen die ook wel in de regio gespeeld hebben. Maar alles bijeen is het ook een verhaal. Dus wat dat betreft is het eigenlijk dubbel op. En het toffe van dit boek vind ik ook dat er ook educatief materiaal bij gemaakt is. Dit is bijvoorbeeld een deurske, er zit een memory-spel in. Daar zei het in het Nederlands in, maar ook in het... bij pletjes zei het in het Nederlands en bij het... wat ze dan erbij moet zoeken is het... Met Limburg. Het Limburg. dialect of het woord. Dus bij de hoop zank, daar staat zand bij. En heeft moest dus een verkeertje zank bij zoeken. Ja. Zo gaat het ganse spel door. En het heeft natuurlijk ook te maken met het verhaal van de betreffende gemeente. Dit is dan het duurske van Pelemaas. Maar ja, zo zien er dus 31 verschillende memory-spellen. En ik hoor het Heljes dialect is dat dan. Klopt. Zank, wat zeg je in bal? Zand? Zank. Ja. Zank ook? Zank, Oh, ook ja. nog. Ja. Ja.
er zit ook vaak heel veel overeenkomsten in. En Ja. dat maakt het ook gewoon leuk om te luisteren. Af en toe als je iemand tegenkomt, ja, daar kunnen we eigenlijk wel een beetje tegen ook. Ja. En dan kun je het er even over hebben, van klopt dat? Ja. Vind ik altijd wel grappig. We hebben het over het leren ook. Nou is er een speciaal initiatief, en daarom zit jij ook aan tafel, dat Limburgs dialect te leren. Klopt. In gans Limburg zijn verschillende organisaties aan de slag met mensen Limburgs te laten leren. En vanuit de BIEB hebben we ook gezegd van, goh, dat zou je heel tof vinden als het ook in PLMA's gegeven wordt. En toen hebben Margriet en Herman bereid gevonden om de cursus te gaan geven. Dus ze zijn echt waanzinnig in die materie gedoken. En zijn bezig met een nieuwe reader. En ja, ze zijn waanzinnig enthousiast. En mensen kunnen zich dus vanaf vandaag gewoon inschrijven op de cursus die na carnaval start. Limburgs te gaan volgen voor anderstaligen. Dus als ze er niet meer opgegroeid is, kunnen ze toch gewoon Limburgs leren. Ja. Want iedere taal kan ze leren. Ja. En jij ziet straks de leerkrachten daarvan. Wat gaat je met de mensen leren? Ja, nou, ja, leren. Kijk, weet je wat het is? Het zijn tamelijk korte cursussen. En ja, die kennen ze natuurlijk in taal. Als ze zelf al best maar als een andere taal gaan leren, dan hebben ze best wel wat tijd voor nodig. Hè? Ja. Dat is mij maar zo. Dus we hebben eigenlijk gedacht, ja, kijk, we proberen wel ook dat stukje door in mee te nemen voor zover mogelijk is. Maar ik denk dat we vooral hebben gekeken naar wie kunnen we Limburgs aanbieden. Zo van, wie kunnen we zoveel mogelijk het dialect begrijpelijk maken voor niet-dialect sprekenden. En dat is een beetje een andere insteek die we daar gekozen hebben, maar die aan zich denk ik ook wel heel erg interessant is om den hoek eens te pakken. Kijk, uiteraard is er dus grammatica. En dan krijg je ook, zal maar zeggen, audiofragmenten te huren. Dus wel heel erg actief bezig zijn met dat dialect. En we zullen ook als docenten ook constant platpraten. Het in het Helders en niet in het Bolders. Er zit wel een beetje een verschil in. Maar dat is aan zich ook niet zo erg. Want ik denk dat Nederlandstaligen die huren heel veel soort dialect doorheen. Maar grosso modo zit er toch wel een bepaalde lijn in. Dus het is ook niet zo dat we er heel erg krampachtig ons gewoon opstellen. Zo van, ik moet ook het heljes gewoon doen. Ja, dat spreek ik helemaal niet, dus dat weet helemaal niks natuurlijk. Dus wat dat betreft, ik denk dat dat een beetje een mix gaat weer van onze dialecten, wat we daar gaan presenteren. We zien sowieso al 2 dialecten bij elkaar. Ja. En dan merk ik dat de ingangshoek van huren, lezen, begrijpen. Ja. Eigenlijk is dat nog het belangrijkste. En dan ga je zo langzaam als het mogelijk is, voor wij toch niet welke mensen zich aanmelden, zeg maar. Dan eventueel het kallen of het schrijven, als ze dat willen. Want soms komt in de reader ook gewoon komen opdrachten die uitnodigen tot samen kallen, tot samen spulen, tot samen loesteren nog het. Dus er is heel veel variatie. Dus het is heel divers wat de mensen Heel straks divers. doen. En het is niet zo dat ze aan het einde van de rit allemaal vloeiend dialect moeten. Nee, dat zal zeker Nou, ik denk niet. niet dat Dat kan niet dus. Nee, dat gaat niet. Het is wel zo dat we kunnen kijken of het een basis kan zien. Ja. Om te kijken of we dat verder kunnen uitbouwen. Want ja, ik nodig ook mensen uit die niet het dialect eigen zien. Maar die wel de durf hebben om over de drempel heen te komen te praten. Om ook in dat gesprek mee te doen. Ja. En we proberen nog een stukje schaamte erin weg te nemen. Want het is al moeilijk zat om een andere taal te spreken. Dus, Ja. En dat is al lastig zat. Nou ja, maar Maar soms is het toch heel makkelijk. Want bijvoorbeeld een bepaalde klank, bijvoorbeeld de bijvoorbeeld. Hè, dan zeggen mensen, ja, maar dat ken ik niet. En dan vroeg ze later van, wie zegt ze keulen? Ken ze kullen, zeg ik dan allemaal. Kennen ze wel, als de kennen ze wel. Sommige klanken kennen ze gewoon door een andere vorm te pakken. Snappen mensen wel wat ze bedoelt. Dus mensen kennen het ook veel meer dan dat ze denken. Het is, ik vind als de klanken eenmaal, de o, de wat zij zeggen, die klanken, dat maakt soms ook dat sommige woorden steeds in de richting gaan. Heel veel klanken zijn hetzelfde, van maken, ik maak, maken. Een zwaan is bij ons ook een zwaan. Maar voor het woord krokelen,
dat weet niet ze dat een stuk hampelen is, een stuk Ja, de helft natuurlijk altijd woord die zo eigen zijn in een dialect. Ja. Dan hebben we er wel een aantal in mee. Ja. Maar het is niet zo dat we door mensen gaan opschepen met woordenlijsten. Dat doen we niet. Het gaat er met name om dat we hopen dat we mensen die het dialect niet eigen zien, dat die zich gewoon in een groep kunnen bewegen. En dat je ook gewoon durft te zeggen, praat maar plat tegen Ja. mij. En bovendien, ik kan je zeggen dan plat, hè. Maar er is er natuurlijk ook nog een verschil in. Is het een plat of is het een dialect? Hè? Ja. Kijk, bij ons is het geen plat, hè. We zeggen wel plat, maar het is een dialect natuurlijk. Want het wordt door alle sociale lagen wordt gesproken. Ja. Dat maakt het toch wel bijzonder om dat ook, zal ik maar zeggen, zo'n stukje inleiding wat we hebben, om ook het dialect ook te positioneren. Zo van, wat houdt dat in en wie ziet dat uit en wie moet ik dat waarderen? Ja. Dat zit ook in onze syllabus zit het erin. Maar je probeert natuurlijk te voorkomen dat mensen gaan denken, oh dat is allemaal plat, hè? Dat is allemaal gaat van sociale lagen en toestanden, maar dat is natuurlijk bij dialect helemaal niet het geval. Nee. Dit is een initiatief dat hij geplaatst vindt, maar elders in de provincie nog tegen andere nog Zeker, ja. Limburgs, want zo heet ik. Exact. De overkoepelende naam is Leef Limburgs inderdaad. En we coördineren dat sinds kort ook vanuit het Hoes voor Limburgs inderdaad. En ja, het is een Heerlen, het is een Sittard, het is een Remunje, het is een Maastricht. Er is overal, het is ook op steeds meer plaatsen animo inderdaad. En ik wou nog even aan ook op wat Geert net ook zei daarover. Want wat veer zien is dat er ook best wel veel lui dat juist gaan doen die wel gewoon in Limburg zijn opgegroeid, maar die dus niet van de ouders het dialect hebben metgekregen. Maar die het dus wel al goed verstaan, maar die het juist willen leren kallen. Of die over die spreekangst her willen. Die dus juist willen leren om... Dus ja, goed, ik ben heel benieuwd wat uw populatie dadelijk gaat zijn. Dus wat de achtergrond van uw lui zijn. Maar veel hebben tot nu toe gezien dat het ook wel vaak lui zijn die het wel al heel goed verstaan, maar die het juist willen leren Maar spreken. dat is of je weet ook instellen. We willen namelijk hier weten wat zijn het voor mensen die daar niet over zitten. En die kunnen wat dat betreft heel makkelijk in onze syllabus switchen. Want de syllabus die we hebben, die is zo opgebouwd dat ze alle twee die kanten op kennen. Ja, precies. Ja. Ja. Ja, Lisette? En juist bij het opgeven wordt gevraagd van, goh, wat is de reden dat ze de cursus wil gaan doen? Want daar kunnen Margriet en Herman zich best wel veel op voorbereiden. Ja. Mensen die dan interesse hebben, die dit willen gaan volgen, wat kunnen die doen? Die kunnen gewoon naar de site van de Biep gaan, kunnen zich aanmelden. En als er meer dan 12 zien, dan komt er vanzelf een wachtlijst. En dan kunnen we ermee aan de slag. En als er vragen zien, ja, dan weten ze de Biep ook te vinden. Ja, de bibliotheek Maas en Peel.nl en 12 is dus het aantal waar de cursus maximaal met van start gaat. Ja, nog een klein dingetje wat ook handig is om te weten. Richting mij ligt er een taalgrens, dat is Genees. En ook vanuit de streek, dus een taalfamilie heet het dan, zijn ze ook bezig om de cursus te gaan geven. Dus daar heb ik de mails mensen met dialect bezig zijn met hun in contact gebracht. Dat is wel een heel ander dialect namelijk. Hè? Ja. Dus dat gaat hoop ik al komen. Ja. Mooi. En anders is ze nog de Prot naar Mails app om gewoon even te kijken. Dat kunt allemaal groot. Ja. We praten zo meteen verder. Succes met uw cursus. We gaan dan ook over de kinderopvang praten en de allerkleinste stimuleren. Eerst gaan we nog een filmpje, Lisette. Waar gaan we naar kijken? We gaan kijken naar een filmpje van Angelique. Angelique heeft een fantastisch spelgemak. En de kinderen kunnen erop inschrijven. Dat zal eind maart een keer gaan plaatsvinden. En kinderen leren dan de technische stuk, wat achter het elektrospel zit. Maar ze mogen dan zelf ook de plekjes van het elektrospel zoeken. Elektrospel kun je erin. Bert en Ernie, als die allebei die puntjes goed is, gaat het lemke bogen. Ja? Maar dan gaan we het met dialect doen. En kinderen mogen zelf de plekjes uitzoeken. Dus als iemand het over vakantie wilt hebben en een ander wil het over in de natuur zien hebben, maken ze 2 verschillende kaarten. En als ze dan bij de ander gaan spelen, leren ze ook de woordjes die de ander interessant vindt. Dat ze in die puntjesgoedhuis. Angelique vertelt er alles over. Angelique, we gaan spelletjes spelen, even kijken. Angelique, in de bibliotheek organiseren we heel vaak maaklabs. En dit keer gaan we het maaklab Dialect Verbindt organiseren. En dit is dus degene die dat gaat doen. En wat leuk dat ze hier in de bieb is. En daar hebben ze van alles meegebracht. En ik ben echt super nieuwsgierig. Leg eens uit wat het is. Ja, we gaan in de biep in Reuver
gaan we een elektrospel maken met de kinderen. En dan gaan we aan de hand van gekozen beurtjes gaan we met ze kijken, kunnen we dat elektrospel zelf maken. De kinderen krijgen van mij een blaadje met beurt en al een voorgedrukt schabloon, zodat ze met splitpennen aan de voorkant onder de plaatjes en de beurt splitpennen kunnen doen. En dan gaan ze aan de achterkant verbindingen maken. Oh, wow. En die verbindingen die gaan ze maken met elektrodraad. Ja. En het elektrodraad moeten ze verbinden met het juiste plaatje. En als ze zorgen dat die splitpennen en de koperdraad aan elkaar verbonden is, dan gaat het lampje branden. En dan klopt het. En dan klopt het. Dus ze gaan tweeledig. Ja. Ze gaan dus aan de slag met elektro en het spel maken. En daarna gaan ze kijken, kan ik de plaatjes, de dialectplaatjes met de dialectwoorden op de juiste plek verbinden. Dus ze gaan ook een beetje dialectwoorden met elkaar verbinden. Wat leuk, want ze leren dus over techniek en ze gaan aan de slag met het dialect. De werks, zeker de jeugd, het dialect verdwijnt een beetje. En die wil ze toch, gaat dialect weer bijbrengen. En we hopen gewoon dat ze met dit spel toch nog wat woord gaan leren. En wanneer gaat dit maaklab in de bibliotheek Maas en Peel plaatsvinden? In het voorjaar in de Biep van Ruiver. En aanmelden kan via de website van de bibliotheek Maas en Peel. Dankjewel Lisette voor het spel. We gaan verder over dialect op hele jonge leeftijd. Monique Kerpen, werkzaam bij Hoera Kindercentra, schreef ook enkele jaren geleden het boek Noor, het verhaal van Noor en het coronavirus. Dat klopt. Ook om dat dialect te stimuleren op hele jonge leeftijd. Ja, toch? Ja. Ja, en zeker omdat het, dat was natuurlijk over een onderwerp waar we allemaal nog nooit met van doen hadden gehad. Hoeveel mensen ook zoekende waren van wie kan ze het er met kinderen nou over hebben. En wie chic het is als ze dan over zo'n onderwerp wat zoveel teweeg bracht, wat ook veel emotie teweeg bracht, dat ze het er over met hun kinderen in het dialect gaat hebben. Ja, en dat was een goed succes uiteindelijk. Ja, dat is heel wijd verbreid. Ja. Hoe is het nou met het dialect spreken, bijvoorbeeld bij u in de organisatie, op de kinderopvang? Nou, dat gebeurt wel, maar wie zal ik dat zeggen, op informele basis, om het zo maar te zeggen. Het is niet zo dat we er officieel beleid op hebben. Het mag natuurlijk gewoon, maar er zitten denk ik nog best wel wat misverstanden. Dat veel medewerkers ook denken dat dat niet kan, dialect spreken in de kinderopvang. Ja, dat heeft natuurlijk een bepaalde geschiedenis, dat voor met de invulling van de wet kinderopvang moest er taalbeleid komen in alle organisaties. En toen is er moest heel veel geregeld worden rondom die wet. Toen is er denk ik redelijk gemakkelijk voor gekozen om te zeggen van voertaal in de kinderopvang is Nederlands, net zoals ze dat in het onderwijs doen. En in voorkomende gevallen kan het wel dialect gebruikt worden. Dus als een kindje getreusd moet worden bijvoorbeeld. Maar in de, wat mensen dan gaan ervaren of kinderen ook gaan ervaren als de belangrijke momenten. Dus bijvoorbeeld een groepssituatie, als er gaat uit werd gelachen, dan gaan we allemaal naar het Nederlands. En kinderen gaan dat dan toch voelen dat dat de belangrijkere taal is, om het zo maar te zeggen. Nee, bewust natuurlijk, maar door met crisis dat ze dat gaan filteren en het Limburgs eigenlijk links laten liggen, om het zo maar te zeggen. Ja. En dat is natuurlijk hartstikke jammer. Ja, ik kijk en even mee. Ja. Die hoor gewoon overeenstond, denk ik. Of, Ja, nee, maar ik knik gewoon, omdat alles wat hij zegt klopt. Het mag gewoon. En er zijn gewoon nog veel misverstanden. En inderdaad, Kenyans zijn super gevoelig voor van die sociale cues. Dat is een taal in een bepaalde situatie al dan net wordt gebruikt, dan leidt het kind meteen af. Dat is beter, of dat is een hogere status. Of dat. Dus het is heel goed om zich ervan bewust te zijn dat Kenya dat heel hard fijn aanvullen. Al. Ja. Mirjam Ambaum is leesmediaconsulent bij de bibliotheek Maas en Peel. Dicht dat ook? Ik beaam dat ook. Want ik zie ook, ik kom van het consultatiebureau tot de basisschool en een collega uit het voortgezet onderwijs. Maar wat Monique zei, dat klopt inderdaad. Want als ik soms kinderen tegenkom op de basisschool of
bij de kinderopvang, dan spreken beide ouders bijvoorbeeld dialect, maar het kindje spreekt Nederlands. En dan zeggen de ouders ook, ja, dat komt omdat ze dat huren binnen de kinderopvang. En dat de belangrijkste taal is wat zij dan tot zich krijgen als ze bijvoorbeeld een paar dagen in de week naar de opvang gaan. Dan is dat ook heel logisch. Ja. En de elders zeggen dan altijd, ja, maar we spreken er gewoon toes dialect met. Wie is het mogelijk? Maar ja, het is wel. Ja, dat is natuurlijk ook tegenwoordig gewoon ook steeds meer kinderen naar de kinderopvang. Ja. Ja. En als ze zeg maar 24 jaar geleden, dan ging ik hier misschien naar de Putterspeelzaal, waar 2 dagen delen in de week. Dan had ze, toen ze naar school ging, had ze eigenlijk het grootste gedeelte van de belangrijke periode om taal te verwerven, had ze al gehad. Dus dan zo dat Limburgs al verankerd. Ja. Nu gewoon kindjes met een aantal weken, een aantal mooie naar de kinderopvang. En kregen dus al van heel jongs af aan een groot deel van de week ook veel Nederlands met. Ja. En ook nog in die belangrijke situaties dan zeg maar. Ja. En door ontstaat dat. En ja, eigenlijk willen we daar graag aan doen. Dus we willen ook wel de uitslaging gaan maken als organisatie. En meer ruimte gaan geven aan het Limburgs. Want het mag gewoon en het bewustzijn van dat het mag, daar start het denk ik. Ja. Ja. En jij kunt dat weten, of dich kunt dat weten, want dich bent gepromoveerd zelfs op een onderzoek hoe Limburgse baby's en peuters de Limburgse tonaliteit verwerven. Klopt, ja. Geef even wat context. Kom, maar dat was wel heel specifiek. Hè? Dat ging echt over, je had het eerder over dat het Limburgs grammaticaal een paar hele unieke, toffe eigenschappen heeft. En die tonaliteit is er door één van. Hè? Dus dat is bijvoorbeeld een knieën, 2 knieën. Of een steen, 2 steen en een weg, 2 weg. Het is in principe qua klinkers en medeklinkers hetzelfde woord. Maar doordat met een andere melodie, met een andere intonatieverloop uitspreken, krijg je dan een andere betekenis. Ja, goed, dat is binnen Europa een vrij uniek fenomeen. En ik heb gekeken inderdaad of Limburgse babytjes, 6 maanden, 8 maanden, 12 maanden, wanneer dat die dat verschil überhaupt gaan horen. Of ze dat überhaupt gaan horen. En op welke leeftijd ze daar ook eigenlijk een betekenisverschil aan gaan koppelen. Dus daar heb ik nog gekeken. Kijk, dat is heel specifiek. Dat sluit los van of het goed is om of niet. Maar wel dus dat het van positieve invloed kan zien uiteindelijk. Ja, goed, weet ze. Dat heb ik natuurlijk niet onderzocht, maar de zo's kennen verwachten misschien dat een Limburger, omdat er een toontaal leert, dat het door misschien ook gemakkelijker wordt om andere toontalen te leren, zoals het Noors of het Zweeds, die dat ook doen. Want in Noorwegen zijn er heel veel soorten dialecten, hè? Klopt, ja. Er is eigenlijk geen Noors. Nee, er is geen algemeen gesproken Noors. Nee, er zijn wel 2 standaard schrijftalen, maar dat zijn er 2. En een school kent dus bijvoorbeeld kiezen welke taal ze als primaire schrijftaal aanbiedt, maar die andere taal moet ook altijd geleerd worden. En qua gesproken taal mag ieder gewoon zijn eigen dialect spreken. Ja. En dat is toch volkomen normaal. Dus zo ken het ook. Ja, dat is heel bijzonder eigenlijk. Ja. Hoe gebeurt dat met verschillende pakketten en zaken voor de allerkleinste? Hè? Met bijvoorbeeld de boekstartcoaches. Ja, dat boek zou voorzien, nu als Lees Media Consulent zien we ook, komen vooral op het consultatiebureau. Om de ouders zo vroeg mogelijk ook een gesprek aan te gaan over wie belangrijk het is om te spreken met het kind, te zingen met het kind, voor te lezen, voor de taalontwikkeling. En dat ook juist in die eigen taal moet. En vooral bij het consultatiebureau zien ze ontzettend veel mensen, ook mensen uit andere culturen, die een andere taal spreken, die meertalig al zien in het gezin. Vader spreekt Engels, moeder spreekt Pools. Wat spreekt het kindje dan? Ja. Dus het wordt al opgevoed tweetalig. Het gaat naar school toe, wordt Nederlands. Dus het is heel belangrijk dat ze zo vroeg mogelijk ook begint om de basis te leggen. Want dat zei Soes straks ook al. Dat fundament, dat gecreëerd wordt, dat goed is. Dus die taal was toen mee wat die moedertaal is. Dat de belangrijkste taal is die ze spreekt. Was ze in de ruimte, was ze die gevoelens uit, was het makkelijkste dich in kan verwoorden. Als de basis goed is, en dan is het in het dialect, maar ook in een andere taal, maakt niks uit in welke taal dat is, dat ze dat ook aan de ouders duidelijk maakt, door het in die eigen taal. Ja. En geef je dat ook met aan die... We gaan altijd een gesprek aan met alle ouders die bij het consultatiebureau komen. En dan
ik het ook, dat vind ik dan wel als als extra wat mij helpt, dat ik dialect spreek. Ja. Als ik in Bezel bij het consultatiebureau kom, want daar ben ik ben van de Ruiver. Ik spreek het Ruivers dialect, het Bezels dialect. Nou. En ik spreek de mensen in dialecten die net een kindje hebben gekregen. En dus is al van, goh, wat wel, ik ben van de bibliotheek en begrijp mijn kindje, heeft het eerst over. Dan hebben ze zoveel makkelijker ingang om een gesprek te krijgen, waar ze heel makkelijk dan weer overgeeft naar van, goh, ja, ik ben van de bib. En wat doet je? Leest je het kindje alweer en welke taal leest je alweer? En zo krijg je de ingang bij de mensen is veel laagdrempeliger als ze die benadert in haar eigen taal. En als je nu eens ook dat ze bijvoorbeeld Turks of Arabisch spreken, dat spreek je dus niet. Maar dan ga ik over in het Engels. Dan vraag ik, wat is het fijner voor u met welke taal doet je voorlezen? Doet je voorlezen? Vertelt je dingen, kindjes? Ja. Doet je liedjes zingen? En dan kunnen vooral die ook nog doorverwijzen naar ons taalcafé of het taalpunt binnen de bieb, als we denken dat dat nodig is. Ja. Vooral die laagdrempeligheid zal je ook zien bij de kinderopvang uiteindelijk. Ja, zeker. Ja, dat is kindjes die getreusd moeten worden of die het moeilijk vinden om afscheid te nemen. Dus toch, dat geeft toch een heel vertrouwd gevoel als een kindje thuis het Limburgs hoort, dat ze dat te kinderopvang ook kunnen spelen. Ja, zeker. Waar moet dit naartoe uiteindelijk? Wat zou ze een keer zien? Motten niks. Hè. Motten vind ik altijd een vies woord. Waar kan het naartoe? Wat we graag willen, wat ik eerder ook al zei, wordt dat we willen voorkomen dat nu ervoor kiezen om niet Limburgs te gebruiken, uitgaand van dingen die we niet kloppen. Hè. Dus we willen graag ervoor zorgen dat nu snappen, de mag ze het gebruiken. Het kent geen kwaad, het is gewoon oké. Dus en vanuit die informatie hopen we dat nu andere keuzes gaan durven maken. Dat ze denken van, oh ja, ik kan ook gewoon Limburgs met mijn kind kallen. Of ik kan ook gewoon, dat willen we graag. Dus die misverstanden uitroeien. En niet door ze telkens weer opnieuw te benoemen. Want door dingen te benoemen slijt het ook weer in. Dus dat proberen we ook een beetje te voorkomen. Maar vooral gewoon de positieve boodschap te benoemen. Van, goh, als een kindje Limburgs leert en het gaat vervolgens Nederlands leren. Limburgs en het Nederlands lieken zo veel op elkaar. Dat ze op basis van die Limburgse woordenschat heel snel ook die woordjes in het Nederlands kent leren. Het is gewoon... Ja, het is eigenlijk een win-win in feite. En ook als ze zegt wat de voordelen zien. En als ze zegt, ja, eigenlijk wordt een kind tweetalig opgevoed. Spreekt ze dialect, spreekt ze Nederlands. Meer taalbewust zijn. En als ze dan de zaken benoemt, waarvoor dat belangrijk is, en wie voor een voorsprong ze eigenlijk heeft, als ze daarop benoemt, dan hebben ze een voorsprong. Denk ik maar aan, als de mensen Nederlands en Engels leren, dat gaat ook automatisch. Wie knap je dat vindt, dat kinderen Nederlands en Engels spreken. Nou, het kindje spreekt dialect en Nederlands. Dat is net zo knap. Ja. Alleen mensen zijn er zich niet van bewust. Ja. Omdat dat gewoon in eigen taal is. En die spreekt ze en dan vindt ze het allemaal normaal. Ja. Dus vooral Limburgs blijven spreken, het dialect. Ja, zeker. En opwaarderen. Werken aan bewustwording. En waarom dat niet verkeerd is. Ja. Waarom het goed is om Nederlands te is. spreken. Dialect spreken. Ja. Een dialect en Nederlands spreken, dat het een heel goed voordeel is op die brein, die kinderbrein. Die kan veel meer woord aan als toen die woord, niet alleen het dialect, maar ook als een meertalig, dus op gewoon een andere taal. Als toen wat een appel is in het dialect, en dan is het heel veel makkelijker als er een beeld bij de appel is en dus een groene appel bij een pleetje en dan moest er een Engels woord aan geven of een Nederlands woord of een Turks woord, dan weet je wel wie het goed zit. En daar hebben ze die associatie met de beeldvorming. Met die beeldvorming, dat is ook heel belangrijk. Ja. En als zo een iske is, zeg nu maar even, dit is een iske. En dat is een ijsje. En een ice cream. Maar dan heb ze, en dus het beeld van het iske, de leer ze niet een woord, een woordenschat weer doorgebracht. Maar tevens denkt ze iske, oh ja, kaart, lekker, vakantie. Daar hebben ze veel meer woord bij.
wat ze dan ook weer uit kunnen spreiden met die woordenschat. Dus ik denk ook bij de kinderopvang en bij de basis, zo kan ze dat gebruiken om die woordenschat ook veel meer uit te breiden. Ja, mooi pleidooi. Toch, Monique? Zeker. Ja, en ik denk dat het fijn is als het Limburgs in het hele maatschappelijk verkeer, zeg maar, op heel veel domeinen terugkomt. Dat kinderen dat overal horen. Dat het niet alleen iets is wat achter de voordeur werd gesproken, maar dat ze dat in de kinderopvang tegenkomt, in de zorg, in een winkel, waar dan ook. Overal. Want het is ons taal. Nou, het is natuurlijk ook wel al best op veel plaatsen. Dat hè? is ook zo. Toch? Hè? Ja. Dus laten we nog niet zeggen dat het alleen maar achter Nee. de voordeur het Limburgs wordt Ja. in heel veel domeinen. Maar ik denk als ik kijk naar mijn eigen sector, Ja. dat het wel ja, krampachtig zeker. werd Net dat. gedaan. Dat klopt. Ja. Ja. Dat denk ik ook wel. Er gebeurt dus veel, nog wel wat werk aan de winkel. Nou, dat hoes voor het Limburgs, dat draagt eraan bij. Zeker. Succes met alle werkzaamheden doorbij. Fijn dat je er waart. Succes met uw cursus. Door de carnaval begint het. Dan kunnen mensen zich, ze kunnen zich nou dus opgeven. Door de carnaval wordt gestart. Of de vaste lovend. Hè, want Ja. dat is het precies. Lisette, precies. Carnaval, maar weer ook vaste lovend. Ja. Ja. Goed. Dankjewel. Geniet nog van deze Limburgs eigen dag. Wat ga je nog doen vandaag op deze Limburgs eigen dag? Veel fly eten natuurlijk. Heerlijk. Altijd goed. Altijd wel die lekker, hè? Ja, geet er altijd in. Ja. Goed zo. Dankjewel. Geer bedankt. Graag gedaan. Ja, tot de volgende keer.